En op een gegeven moment doe ik de eerste joke. Ken ik call? Ik zeg, oh, damn. Weet je, in zo'n roze. Ik denk, oh, fuck. Grapje in stockline. Haha. Oké, okay, door. Met je andere joke. Yo, kennen we al. Oh, jezus. Ik zeg, dus op een gegeven moment naar de derde joke. Ik zeg, hoe dan? Hoe dan? Weet je, elke joke was kennen we al. Had hij eigenlijk een fucking... Gewoon die mogol van een fucking human being, mens gewoon. Gewoon echt fucking voorvocht zat gewoon. Gewoon die fucking achterlijke. Nee. Die achterlijke had dus op die grote wijnflessen, in plaats van een label, had ze die teksten die ik naar haar gestuurd had, had ze op de wijnflessen gewoon had ze alle jokes erop geschreven. Dus op al die flessen, gewoon, waar mensen al 3 uur zaten te borrelen voordat ik kwam, waar ze al om gekniffeld hebben. En heel of die gewoon niet snapte gewoon. En dan sta ik daar gewoon met een fucking rehashje wat ik zelf geschreven had. So I died screaming.